Jan-Willem van der Pol zit bij ons aan tafel van de Nederlandse Politiebond. En u wil, naar aanleiding van de recente voetbalrellen die we gezien hebben in Utrecht, hooligans sociaal isoleren. En we praten straks over wat u daar precies mee bedoelt. Maar laten we even nog kijken naar het beeld van afgelopen week. Het is jammer dat door de supporters van Twente gisteren de emotie opliep tot frustratie. En dat het uiteindelijk buiten heeft geleid tot dit gewelddadig gedrag. Nee. Ja, wie het nou precies zijn, dat doet er voor het verhaal verder even niet toe. Of dat nou mensen van Twente, aanhangers van Twente of aanhangers van Utrecht zijn. Het gaat erom dat agenten zich zo bedreigd voelen dat ze hun wapen moeten trekken. Hoe vaak komt dat voor eigenlijk? Dat komt de laatste tijd buitengewoon veel voor. De politiemensen, dat blijkt ook uit allerlei onderzoeken, die voelen zich bepaald niet meer veilig op straat. En als ik nog even mag reageren op die beelden. Ik krijg echt kippenvel als ik dat aftellen weer hoor. Want dat was precies datgene wat die collega's in Rotterdam-Rijnmond ook tegen mij gezegd hebben toen die rellen in Hoek van Holland losgingen. Ja. Moet je je voorstellen, dan sta je daar op linie en dan gaan mensen aftellen en die komen allemaal naar jou toe. Betekent dat zo'n groep die dat aan het aftellen is, dat gewoon een georganiseerde groep is die van tevoren al heeft bedacht, dit gaan we doen? Nou, dat gaat me wat te ver. Maar op het moment dat zoiets zich afspeelt, dan komt er wel enige vorm van organisatie in. Dat blijkt ook uit rapporten die het Centrum Instituut voor Voetbalvandalisme en dergelijke keer op keer laat zien. Dus dat komt regelmatig voor. Ja. Ze zijn kennelijk niet bang voor de politie. Nee, ze zijn niet bang voor de politie. Terwijl de politie het wapen in handen heeft. Nou, nog niet zo lang geleden NEC Vitesse. Dat is ook wel behoorlijk uit de hand gelopen. Dan zijn er 7 gewonden en een zwaar gewond paard. Dat zal die Jong Graus niet leuk vinden. Maar dan is degene die het zwaarst tot op heden beboet is. Dat is iemand die 240 uur dienstverlening krijgt. U kijkt erbij alsof u dat te weinig vindt. Ja, dat gaat natuurlijk helemaal nergens meer over. Nee. Er zijn collega's in Utrecht, ik heb ook met ze gesproken. Ook vandaag heb ik nog contact met eentje gehad. Je moet zich voorstellen, er zijn 100 van die hooligans. Die hebben stoeptegels in hun handen. Die laten ze vallen, dan hebben ze 4 grote stukken. Ja. En dan krijg je achter elkaar, gewoon in een regen, krijg je stenen op je af. Dat had heel anders kunnen aflopen. Hoe verklaart u het, voordat we gaan praten over wat u met die mannen wilt doen die dit allemaal doen. Maar hoe verklaart u het dat ze eigenlijk zo weinig angst voor de politie hebben? Terwijl nogmaals, die politie uiteindelijk toch een vuurwapen heeft en zij hebben een steen. Nou ja, dat is een complex van dingen. Hè. Bijvoorbeeld de KNVB die geeft op dit moment 600 stadionverboden af. En er zijn op dit moment zo'n 15 strafrechtelijke stadionverboden. Strafrechtelijke stadionverboden kan je afdwingen. Nee, ik bedoel gewoon, waarom zijn ze niet bang voor de politie? Omdat de sanctie ook niet hoog is. En op het moment dat je opgepakt wordt... Maar die agent heeft een pistool in zijn handen. Ja, maar als jij een snuifje kook in je neus hebt, dan heb jij niet zoveel interesse in een pistool. Dan doe je dat gewoon. Je denkt, ze doen toch niks? Nou ja, met die groep... kijk, het is ook wel een beeld wat geschetst wordt. Ook hier aan tafel zie ik het. Dat wil ik ook nog wel eens een keer zeggen. De Nederlandse politie verdient gewoon veel beter. Wij hebben in Nederland gewoon een uitstekende politie. Wereldwijd wordt dat ook erkend. En als ik dan zie, ook aan deze tafel, en dat heb ik een paar keer gadegeslagen, hoe de politie wordt afgeschilderd als een steltje lulletje lampenpits. Ja, dat gaat zich natuurlijk wel versterken. Kunt u dat een beetje specificeren? Want ik begin me haast schuldig te voelen. Ja, nou ja, soms, ik wou haast zeggen, dat moet u zich misschien ook wel een beetje doen. Want het is de media in zijn algemeenheid. Ik heb hier bijvoorbeeld Helga... Ja, nee, u had het hier aan tafel. Ik heb Helga van Leur hier gehoord. Weervrouw van RTL? Ja, die is hier een keer aan tafel geweest. Die heeft hier een kroniek, een karikatuur gemaakt van politieoptreden. En als je dat maar al te vaak doet, en dat komt regelmatig voor in de media, dan maak ik toch echt bezwaar. Maar het is toch niet zo dat Helga van Leur misschien een politieoptreden, ik heb geen idee in mijn geheugen welke dat is, misschien enigszins belachelijk heeft gemaakt, dat daardoor mensen denken, weet je wat wij gaan doen? We gaan eens lekker met tegen agenten. Nee, zo zit het natuurlijk ook niet. Laten we het dan uit elkaar houden. Nee, maar dat vindt u, dat vind ik dus niet. Het versterkt wel. Kijk, als keer op keer een beeld wordt gevestigd van de politie doet het niet goed. Een voorbeeld. Er zijn op jaarbasis 180 politiemensen die de fout ingaan. Dat wordt vaak afgedaan als heel erg veel. Maar er zijn 5 miljoen harde contacten die de politie heeft tegen criminelen en anderszins. Dan is 180 op 5 miljoen.
zijn wel veel gevallen, maar in de totaliteit vind ik dat echt te verdedigen. U zegt dus eigenlijk omdat er aandacht is voor agenten als ze dingen verkeerd doen... of zich onbenullig gedragen, of nou ja, weet ik veel. Het kan van alles en nog wat zijn. Er zijn inderdaad vaak beelden van agenten dat je denkt, moet dat nou zo? Ja. Hè? Bijvoorbeeld, we hebben nog in Amerika vorige week bij Occupy gezien... zo'n agent die met heel veel plezier daar... in Amerika hebben we dat gezien. Precies, dat zien we in Nederland niet. Dat zien we dan in Nederland niet. Maar daar hebben ze ook een Helga van Leur, die sprak er schande van. Ja, maar dan zegt u, dat is dus zo slecht... dat daarmee het hele aanzien van de politie zo wordt beschadigd... dat andere mensen, die gewelddadiger zijn, daardoor een agent gaan aanvallen. Dat speelt zeker mee. En wat je ook kunt zien, hè, de moderne media die spelen daar ook bepaald een rol in. Kijk nou eens wat je bijvoorbeeld op YouTube waarneemt... en kijk ook, het gaat altijd over de slechte dingen. Er wordt hier in Nederland gewoon geweldig hard gewerkt door de politie in Nederland. Ik wil dat punt gewoon graag een keertje maken. Ja. En door dat zo te versterken... krijg je op een gegeven moment ook een gedrag op straat van... nou, die politie die doet er niet toe. Die politie in Nederland die doet er wel toe. Ik sta voor die mensen en ik ben trots dat ik ze mag aanvoeren. U vindt dat het te zwak gestraft wordt, hè? Als het gaat om... Ja. Vindt u dat ook, mevrouw Riep? Nou, ik vind wel... gaat de Tweede Kamer eraan Ja, dat is ook zo. En er is inderdaad ook een aantal keren over gesproken. Er is ook ik begrijp dat de burgemeesters ook bevoegdheden hebben. Er is ook een voetbalwet. Er is ook een stadionverbod. Maar ik ben het wel met u eens dat het ook een kwestie is van een gezichtscrisis. Dat zien we over allerlei terreinen. Of het gaat om onderwijzers of artsen. Het gezag wordt niet meer erkend. Maar ik leg hem wel even bij u terug, hoor. Ja, want er is een voetbalwet, maar de bestuurders die ervoor verantwoordelijk zijn... dat zijn mensen met een politieke stroming, die handhaven die voetbalwet niet. Ja. En waarom doen ze dat niet, volgens u? Ja, goede vraag. Kijk, er zijn mogelijkheden voor bestuurlijke ophouding en wat iets meer zijn. Mensen met een stadionverbod, een gewoon stadionverbod... die kunnen heel makkelijk aan een kaartje komen op het moment dat ze niet... de mogelijkheid om zich te melden bij een politiebureau. Als er dus niet een meldingsplicht is, dan heeft een stadionverbod natuurlijk geen zin. Heeft er niet zo zin. Laten we naar iets anders gaan. Want u heeft de krant gehaald met de opmerking... je zou die hooligans sociaal moeten isoleren. Ja. Wat bedoelt u daarmee? Nou, je hebt bijvoorbeeld elke zichzelf respecterende organisatie of vereniging... die heeft richtlijnen of statuten. De KNVB heeft ze ook, maar er zijn tal van andere organisaties... Mijn pleidooi was er vooral op gericht dat op het moment dat dit soort mensen regelmatig dit gedrag vertonen... Je kunt kijken 2, 3 keer, want ik ben wel gauw klaar met ze, dat merkt u. Dat je dan die richtlijnen en die statuten van verenigingen, dat kan een AWB ook zijn, is toepast dat mensen die zich zeer slecht gedragen in deze maatschappij, dat die geen recht hebben op zo'n lidmaatschap. Maar dan komt er dus een soort zwarte lijst... Ja. Waar die mensen op staan. Ja. En iedere instantie die daar inzicht in heeft... die kan dan zeggen, jij komt er niet in of jou helpen we niet. Als je het hebt over mensen die zich gedragen zoals ik geschetst heb... vind ik verdedigbaar dat je voor die mensen een lijst maakt. Ja. Hoe lang? Ja, het hoeft voor mij betreft niet levenslang. Dat is afhankelijk van hoe vaak het voorgekomen is. Kan dit eigenlijk wat u voorstelt of moet daar een wetswijziging voor plaatsvinden? Dat denk ik wel. Sorry, dat ligt aan mijn slecht gestelde vraag in dit geval. Dat u zegt, dan denk ik wel, dan weet ik nog niet wat het antwoord is. Kan het dan wel of moet er een wetswijziging plaatsvinden? Ik denk, maar ik ben geen jurist, dat er wel een wetswijziging zou moeten plaatsvinden. Want dat heeft natuurlijk alles te maken met de wet op de persoonsregistratie. Ja. Kijk, we zijn in Nederland natuurlijk ook buitengewoon goed in te bedenken wat niet kan. En ik probeer nu een opening te vinden. Ik wil dat de samenleving gaat opstaan met bedrijven, instellingen, politiek, sportverenigingen, wat iets meer zijn, om die politiemensen eens een keer in bescherming te nemen. Maar neem je daarmee de politieagent in bescherming? Dus stel je gaat naar een vereniging, je bent hooligan... Ja. Je gaat naar een vereniging en je wordt bij de deur tegengehouden omdat je op die lijst staat. Hoe denkt u dat die hooligan gaat reageren? We hebben vastgesteld, meneer Witteman, dat waren de woorden van de heer Pauw, dat gewoon hooligans niet zoveel te maken hebben met datgene wat hun overkomt. Als ze gestraft worden en ze krijgen 240 uur dienstverlening, dan werkt dat niet. Er zijn een aantal dingen die dus de afgelopen jaren... Maar geeft u eens antwoord op mijn vraag. Dus hij meldt zich bij een verenigingsgebouw, club, wat dan ook. Hij staat op uw zwarte lijst. Ja. Hij wordt bij de deur tegengehouden. Hoe denkt u dat die hooligan reageert? Nou, dat zal hij waarschijnlijk niet leuk vinden. En wat doet een hooligan dan? Dan zal een hooligan zich buitengewoon vervelend voelen en die gaat lekker naar huis. Ja, zou u denken? Ja, of zou hij misschien die meneer die hem probeert tegen te houden iets aandoen? Nee, maar nou komt er een interessant fenomeen. Hè. De mensen zijn stoer natuurlijk in grote groepen, grote getalen. Dat is de les 1 die je bij ik heb ook de ME-opleiding gehad. Mensen worden sterk als ze in grote massa's dit dingen kunnen doen. Die maar in een eentje, zegt u, dan zijn het mythes. Nee, dan wordt het een buitengewoon vervelender, want dan sta je alleen.
Kijk, het sociaal isoleren, zoals de Telegraafkop luidde, is ook wel een ultimum remedium. Wat er ook zou kunnen gebeuren... Het was uw tekst. Het is een Telegraafkop en koppensnellers, zoals u weet, hebben wij geen invloed op. U distancieert zich ervan? Nou, ik vind sociaal isolement wel een hele zware. Want, maar uw voorbeeld is sterk. U noemt zelf de ANWB. Ja. Dus ik zit in zo'n autootje van de ANWB en word gebeld. Ik moet naar een auto, moet een band worden vervangen. Zal ongetwijfeld de band van een hooligansauto zijn, want het is een grote auto. En dan zeg ik, nee, ik ga u niet helpen, want u staat op mijn lijst. Ja. Hoe denkt u dat die hooligan reageert? Die hooligan op het moment dat het gekoppeld is, want je kunt tegenwoordig heel veel systemen koppelen. Ja. Op het moment dat die auto ten name staat van die meneer of die mevrouw, of dan zegt u natuurlijk, ja, ik kan hem gaan lenen. Dan heb je dat probleem natuurlijk wel. Maar op het moment dat de ANWB zegt van, ik ga u niet helpen, want meneer, u staat op een zwarte lijst. Ja. Dan heeft die meneer dus een probleem, want hij komt niet verder. Welke meneer denkt u dat er een probleem heeft? Ik denk die meneer die verder kan. En ik denk die man die dan ANWB-autootje rijdt. Ja, maar dat gaan we dan nog wel eens zien met elkaar. Maar die hoeft ook niet te stoppen per se, toch? Want die hoort dan al, je moet naar meneer De Wit. Oh nee, meneer De Wit staat op het lijstje, dus rij maar door. Maar wat ik wilde zeggen net, dat is dat het een ultimum remedium is. Ja. Ja. Er zijn een aantal dingen en ik wijs er maar op dat de politiebonden ACP en NPB... de heer Van den Kamp heeft ook al eens een keer bij u aan tafel gezeten. Ja. Wij zijn al 5 jaar bezig. We hebben elke dag 3 slachtoffers. Per dag worden er 3 politiemensen gewond. Maar ik kan me voorstellen dat u dat voorstelt. En ik sta eigenlijk niet afwijzend daar tegenover. Ik vind wel dat dat moet worden onderzocht. Hè? Van wat heeft het voor consequenties als het gaat om privacybescherming enzovoort. Tuurlijk. Maar ik kan me voorstellen dat u zich machteloos voelt. En ik vind het ook voor al die mensen die met hun kinderen naar zo'n voetbalstadion gaan, omdat ze plezier daaraan beleven, vind ik dat ze ook recht hebben om gewoon daarvan te kunnen genieten. Ik voel me niet machteloos. Ik ben strijdbaar. Nee, omdat ik vind dat die collega's vind ik het ook dat het serieus moet worden genomen en dat het gewoon moet worden onderzocht. Mijn vraag is eigenlijk, staat er rond de politie ook een andere, zachtere macht van gedragswetenschappers, psychologen, sociologen, die onderzoeken waar dit vandaan komt, hoe het percentage werkelozen is, hoe de sociale, persoonlijke achtergrond is, gemiddeld genomen of per persoon onderzocht. Er zit natuurlijk een wereld achter en als die niet wordt erkend of benaderd wordt, dan krijg je dat nooit meer weg. Dat escaleert alleen maar. Ja. Wat kan daar gebeuren? Nou, wat er heel veel is gedaan, is onderzoek inderdaad naar de achtergronden van hooligans. Er is een prachtige, tussen aanhalingstekens, reportage geweest op de BBC, waar ze uit bestaan. Daar zitten advocaten bij. Daar zitten mensen bij die dus gewoon een goede maatschappelijke positie hebben. Dus het is niet per se dat het uit de laagste lagen van de samenleving komt. En als we nou, dat is nog niet eens in het nieuws geweest, althans ik heb het niet waargenomen. Maar het probleem is manifest. Het is een maatschappelijk fenomeen. Afgelopen vrijdag was er een wedstrijd in de Jupiler League. Den Bosch Go Ahead Eagles. Dan dagen er ineens 300 mensen uit België op. Die komen daar gewoon rellen. Dus we moeten denk ik ook als samenleving wat met dit fenomeen. Want we hebben dus met elkaar waargenomen, en ik ben blij met uw steun, dat de reguliere dingen op dit moment gewoon te soft zijn.